je wel eens in een vergadering gezeten waar iemand iets zegt dat simpelweg niet klopt? Dat is precies het soort situatie waarin je in het Engels tact en professionaliteit nodig hebt. Begin met erkenning, zodat de ander zich niet aangevallen voelt. I see where you're coming from. Of that's a good point to raise. Corrigeer daarna zachtjes, maar met nuance. But just to clarify, the numbers for Q3 were actually... I may be mistaken, but I believe the deadline is... Of gebruik een inclusieve formulering, zodat het niet klinkt, jij hebt ongelijk. I think there may have been a misunderstanding. Let's double check that to make sure we are aligned. En wil je nog diplomatieker klinken? Gebruik dan we might need to update that based on the latest information. Dit was weer een tip van de Business English Train.